In Brummen vind je Nico Aaldering. Samen met zijn zoon Nick heeft hij een gallery met de meest bijzondere klassiekers, youngtimers, sportwagens en motorfietsen. En zijn enthousiasme daarvoor houdt hij niet alleen voor zichzelf, maar deelt hij met ons. Ja, je herkent hem direct. Kan niet missen. De wereldberoemde auto uit Back to the Future. Wie kent hem niet? Kijk, die John DeLorean, dat is het voorbeeld van American Dream. Die man die begon met verzekeringen verkopen langs de deur. Uiteindelijk heeft hij het zo ver geschopt dat hij directeur werd bij General Motors. Verdiende $650.000 per jaar, u hoort het goed. $650.000 in 1973, toen hij ermee stopte. Toen moest hij zo nodig een eigen autocompany beginnen. Voor $650.000 kon je elke maand een nieuwe Porsche kopen en hield je geld over. Hij moest zo nodig een eigen company beginnen. Deze auto. Het prototype kostte al $1 miljoen. Hij kwam tekort. Er moest nog $5 miljoen achteraan. Uiteindelijk werd hij geproduceerd. Er werden er 9000 van gemaakt. Er zijn er misschien 6000 over. Kijk, ik vind hem eigenlijk heel mooi. En met name de achterkant. Deze lijnen, dat is typisch jaren 80. Nee, eigenlijk is de tijd ver vooruit. Maar je ziet toch die hoekige lijnen van de jaren 80. Jaren 70 begon het al een beetje. En in de jaren 80 krijgen al die auto's die hoekige lijnen. Later beginnen ze weer ronder te worden. Er is eigenlijk niet één auto die erop lijkt. Ik denk dat John DeLorean geïnspireerd werd door de beroemde 300 SL Mercedes met zijn vleugeldeuren. En ik denk dat Elon Musk geïnspireerd werd door de DeLorean. Zowel met zijn carrosserie, met de Cybertruck, als met de Tesla Model X met zijn vleugeldeuren. Je ziet wel, hè, de mensen kijken naar elkaar. En dat zijn ook bijzondere auto's, dat zijn ook gekke auto's. Net zoals de 300 SL, net zoals deze auto. Het was een hoogbegaafde technische man. En hij wou toch een eigen fabriek beginnen. En hij was slim. Uiteindelijk werd deze auto's gebouwd in Ierland. Maar waarom in Ierland? Nou, hij kreeg subsidie van de Ierse regering. Men zegt 17 miljoen. Waarom? Werkloosheid was enorm groot in de jaren 80. Ierland zei de regering, kom maar naar mij toe. Hier gaan we een fabriek bouwen, jullie krijgen subsidie. En boze tongen beweren dat die 17 miljoen allemaal vertrokken is naar Zwitserland. Maar ja, er werd wel meer over hem beweerd. Hij had ook in drugs, wat had hij mee te maken. Uiteindelijk is hij vrijgesproken, nou ik weet niet hoeveel processen. Het was wel een beetje een ondeugende man. Uiteindelijk was het een financieel debakel. Het is gebouwd van 1981 tot begin 83. En weet je wat vervelende nou is voor die man? In 85 kwam de film Back to the Future. En hij moet zich de haren uit de kop getrokken hebben. Want ik denk, het commercieel was dat natuurlijk helemaal fout. Die auto was uit productie. En dan wordt hij in één keer wereldberoemd. Kijk, de bouwkwaliteit was niet zo geweldig. Dat kunnen we nu wel zeggen. En wat ook zo'n probleem was in de tijd, de slang van de benzinepomp in de tank. Die is van een materiaal gemaakt die opgevreten wordt door de brandstof. Lekker handig. Dus na verloop van tijd dan kreeg hij wel benzine, dan kreeg hij geen benzine, kreeg hij wel benzine, kreeg hij geen benzine. Als monteur zou je er gek van worden. Er zijn ook monteurs gek van geworden. Kijk, die motor die houdt het wel vol. Het is een 2,8 liter motor met 135 pk. Men schrijft er die 200 km per uur op. Ik geloof er niks van. Want je hebt het gevoel dat je een sportwagen hebt, maar het is geen sportwagen. Het geluid is niet goed, de snelheid is niet goed, de acceleratie is niet goed. Het is geen sportwagen. Het goede nieuws is dat het wel een hele bijzondere auto is. Kijk, als je zo'n auto koopt moet je heel veel dingen accepteren. Dat is ook niet zo erg. Als je het maar accepteert, je moet niet denken dat je een nieuwe Mercedes koopt, dat is het niet. Het is een DeLorean en alles beweegt en alles doet en dat markeert ook van alles aan. Daar moet je mee kunnen leven. En als je daarmee kunt leven, heb je een hele bijzondere auto. Want let wel, kijk eens om je heen, het is heel bijzonder. Het is echt bijzonder. Roestvrij staal. Aan de bovenkant. En niet aan de onderkant. Aan de onderkant kunnen ze roesten als de hel. Alleen dat weten de meeste mensen niet. Die denken allemaal, ja, roestvrij staal, daar gebeurt niks mee. Ja, vergeet het. Onderkant kunnen ze heel slecht zijn. Maar de meeste zijn geleverd, goddank in Californië. Dus heb je kans dat ze wel gaaf zijn.